En mijn laatste gast van dit blok is Willem Westerman. En jij bent, ik mocht je tutoren. Zeker, graag. Ja? Ja. Van de Vereniging van Evenementenmakers. Dan krijg ik meteen al een gevoel van, wow, evenementenmakers, die hebben het moeilijk. Die hebben het heel, heel, heel erg rustig nu. Vertel. Ja, zoals iedereen bijna hier die hier naar kijkt, we zijn stilgevallen. Maar wij leven vooral in die zomer. En die zomer, daar willen we natuurlijk allemaal dingen doen. Makers zijn letterlijk de mensen, de leveranciers. Het zijn de locaties waar we het doen. Het zijn de organisatoren. En alles staat stil. En evenementen, ja, iedereen wil erheen en het kan niet. Nee. Wat betekent dat voor je? Voor mij dat het extreem druk is. Want ik mag de brancheorganisatie doen. En dus eigenlijk vanaf moment één, je kan bijna zeggen in een soort crisissituatie. Van de hele ochtend tot de late avond bellen regelen en proberen dingen wel voor elkaar te krijgen. En weten dat iedereen die je belt en dat je zegt hoe gaat het, dat je weet dat die stilstaat. Ja. Dat is extreem raar. Ja. En hoe is het in de branche? Je kan zeggen hoopvol. Het zijn allemaal, ik noem het altijd stuiterballen. Het zijn mensen vol met energie die willen. Iedereen wil momenteel dingen doen en het kan allemaal niet. En alles wat je doet levert ook niks op. En alles wat je mag doen moet zo klein zijn dat het ook niks op blijft leveren voorlopig. Dus ja, dat is een heel moeilijk besef. Want dat betekent dat iemand gaat rekenen en die zegt uiteindelijk als ik reken, dan moet ik dit helemaal niet doen op dit moment. Nou, dat is tot wanneer kan dat goed gaan? Niet zo lang meer. Gaan er mensen omvallen? Die vallen al om. Vallen en om. Als je zegt mensen, dan zijn het mensen die ontslagen worden. Als je praat over bedrijven, zijn het bedrijven die failliet gaan. Iedereen is aan het rekenen en iedereen heeft maar een paar maanden te gaan voordat hij echt problemen heeft. Ondanks vet op de botten bij sommigen. Ja. En met weinig bot vet op de botten bij anderen. Dus het is elke week praten met iedereen ongeveer. Crisis bij iedereen. Ja. En woensdag zit je bij de minister? Nou ja, wat spannend is op een bepaalde manier, maar ook heel goed is. We zitten voor de tweede keer bij ministers. Hè, want jullie hebben vooral minister van Engelshoven langs gehad hier. Maar die moet uiteraard gesteund worden. Want je kan niet zeggen dat cultuur alleen maar van één ministerie is. Net zo goed als evenementen. Mijn evenementenbranche. Ik zit normaal bij zes ministeries eigenlijk om het goed geregeld te krijgen. Ja. En vier maken zich nu druk. Naast minister van Engelshoven, Mona Keijzer van de Economische Zaken. Ja, natuurlijk heel belangrijk, want het is economie en gezondheid. Hey, gezondheid, volksgezondheid. Minister De Jonge zit er ook bij. En natuurlijk heb je bepaalde remmen en bepaalde mogelijkheden. Dat betekent justitie, JNV, de minister er ook bij zit. Wat staat er op de agenda? Ja, wij krijgen de kans om vragen te stellen en om onszelf te presenteren. En vorige keer was het een kennismaking. En nu praten we echt over een pakket wat wij aan mogen brengen. En dat gaat over kennismaking. Wat zijn we eigenlijk? Want dat is heel moeilijk voor ministers om te weten wat we eigenlijk als branche zijn. Het tweede is geld vragen. Daar kan ik eerlijk over zijn. Wij kunnen met die generieke maatregelen die we nu hebben, zijn we niet klaar. Er moet meer geld bij. Dat besef is er ook zeker. Maar het is lastig om dat goed te doen. Het derde is protocollen. Dat klinkt allemaal heel formeel, maar is het ook. Het is namelijk wel de weg waarop je weer kan starten. Als je protocollen maakt en risicoanalyse maakt, dan kunnen wij evenementen weer op maatwerk laten doorgroeien in plaats van op die rare 30 of die rare 100 te blijven zitten. En het vierde is dat wij samen met de overheid de kans krijgen om te gaan testen. We mogen gaan testen in theaters, we mogen buiten gaan testen. We kunnen gaan testen bij beurzen, bij zakelijke evenementen, bij sportevenementen. We mogen dingen gaan testen, samen met de overheid kijken wat er kan. En dat betekent samen kijken wat je dan vervolgens weer ervan kan leren om door te groeien. Mits, en dat is logisch, dat we ook bij kunnen stellen naar beneden als dat niet blijkt te kunnen. Dus we hebben eigenlijk een hele mooie werkagenda samen. En dat hoop ik ook dat het zal blijven voor de weken daarna. En wat lig jij 's nachts in je bed te repeteren, wat je moet zeggen? Nou, we mogen stukken schrijven waar je natuurlijk op een gegeven moment zegt, wat zijn wij dan? En we zijn altijd zo trots. We zijn altijd zo blij met wat we mogen doen. En ik vertel er liever te weinig over. Maar je moet eigenlijk goede brokken geven waar iemand bij de overheid, zowel de minister als zijn ambtenaren, zijn en haar ambtenaren wat mee kunnen. Ja. En wij maken dus eigenlijk, en daar ben ik steeds mee bezig, proberen al die moeilijke problemen van anderen tot hapklare brokken te maken. Waar je als minister van kan zeggen dat gaan we doen. En waar je als ambtenaar dan iets van kan maken wat snel genoeg voor ons weer tot hulp gaat leiden. Ja. En wat ga je zeggen dat ze ook echt iets voor, dat ik iets voor me zie? Nou, geef eens een voorbeeld. We zitten daar met verschillende mensen. En we zitten daar met mensen die zeggen, als ik een band neerzet in een zaal, en ik zet een band neer in een zaal voor 30 mensen. Dat kan heel magisch zijn, maar eigenlijk is het helemaal niks. Want eigenlijk heb ik normaal 36 miljoen klanten van mijn brancheorganisatie. Ik moet eigenlijk gaan vertellen dat wij teruggaan naar die 36 miljoen klanten en niet naar die 30 klanten. En dat snapt iedereen, want iedereen heeft daar wel gevoel bij. Dus wij gaan toch naar de passie van de band in de zaal, van de muzikant die wat over wil dragen. De sporter die als hij iets gedaan heeft een applaus wil hebben. Het is supermooi dat hier applaus is van 26 mensen. Ja, maar uiteindelijk wil je eigenlijk, wat we nou uit de zaal krijgen, die hele walm van emotie en misschien ook wel een walm van fijne lucht van fijne mensen bij elkaar. Ja, daar moeten we naar terug. En als je dat uitlegt, dan zijn ministers ook mensen en dat vinden ze mooi. Ja, tuurlijk. Luister eens,
Je bent hier nu in deze fabriek. Even tot slot, wat vind je van dit evenement? Nou, ik ben onwijs trots op onze branchegenoten die dit neerzetten. Ik ken een paar mensen die hier... Dit zijn echt evenementenmakers. Dit zijn echt evenementenmakers die supergoed zijn om op de raarste plekken de raarste dingen neer te zetten in korte tijd. Ja. Te shinen. Maar eigenlijk, hè, zelf niet te shinen, maar hè, de mensen die hier, in dit geval wij twee, mogen shinen. Absoluut. Omdat al die anderen zo goed dat werk doen. Absoluut. En ze zijn altijd in zwart gekleed, dus je ziet ze niet. Nee. Maar het zijn mijn broeders en zusters, zouden ze in de, hè, mijn zwarte medegenoten zeggen. We zijn samen sterk door het feit dat wij dit samen doen met mooie mensen. Die meestal eigenlijk helemaal op de achtergrond willen blijven. Ja. En die de mensen laten shinen die daar eigenlijk hun werk van maken. En het leuke is dat wij daar ook werk van maken. En dat we dus een industrie hebben, een evenementindustrie waar we trots op zijn. 101.000 werknemers waar ik gewoon voor strijd. Ja. 68.000 mensen die hun baan gaan kwijtraken als het nu fout gaat. Ik zit rechtstreeks voor 220 ondernemers. Maar ik zit op dit moment, hebben een alliantie gemaakt met 31 brancheorganisaties die samen sterk zijn. Samen in de shit. Sorry voor het woord. Samen in de puree, maar we gaan ervoor om er weer uit te komen. Nee, samen in de shit. Ja. Luister eens, namens hoeveel mensen kom jij hier tegen? Ik hou het rustig. Met 220 ondernemers, daar ga ik nu voor tekenen. Want als ik ga roepen voor 36 miljoen bezoekers of voor 101.000 werknemers... We moeten geen vertekende cijfers maken, want vertekende cijfers worden niet geloofd. 220? Echte cijfers zijn nu 220 ondernemers die in de rat zitten, maar er samen met jullie uit gaan komen. Oké, ze hebben een goede woordvoerder, vind ik. Nou ja, dank je. Bedankt dat je hier was en voor de manier waarop je hier was. Super, jij dank je wel. En bedankt aan het hele evenement. En zeker dus aan het hele team, dank jullie wel. Ja, dank je wel. Ga maar tekenen. Nou, lieve mensen, ik neem met moeite afscheid van deze tafel. Ik heb hier vier uur met heel veel plezier gezeten. En met ontzettend veel bewondering voor iedereen die dit mogelijk heeft gemaakt. Het laatste blok van deze marathon. Die eer valt toe aan Jannie van der Heijden. Ze kan heel goed bakken. Maar waarschijnlijk kan ze ook heel goed haar gasten hier ontvangen. Ik wens u nog heel veel plezier. Bedankt voor het kijken.